Wauw, wauw, wauw. Steek niet zo goed meer in mijn vuil. Wauw, wauw, wauw. Steek niet zo goed meer in mijn vuil. Oh, ik zie het niet meer zitten. Denk dat ik maar eens naar een dokter bel. Kan het zo komen? Ik denk dat je niet meer van me houdt. Hallo? Is er iemand? Ik kom van het internet. Ben jij van het forum? Doe nou open. Hoi, ik ben Klein Hondje. En jij bent Boommoed? Ja, hoi. Wat kom je doen? Cornelis is weg. Ik snap niet zo goed wat je dan hier komt doen. Nou, het is jouw forum. En er moet iemand gaan kijken. Ja, maar is er dan niemand die daar dichter in de buurt woont? Dat weet ik toch niet? Heb jij niet een auto? Boommoed. Boommoed. Boommuut. Waar komt jouw naam vandaan? Hoe spreek je het eigenlijk uit? Nou, gewoon. Boomhut. Boomhut. Waarom schrijf je het dan zo moeilijk? Boomhut was al bezet. Ja, het is toch meer iets voor kinderen? Klein hondje. Ja? Vind je dat wel een naam voor een kluizenaar? Volgens mij woont hij hier niet meer. Wie meent het? Wie bel je? Ja, ik stuur een berichtje naar Zerk. Die komt hier uit de buurt.
Hij wil niet dat we hem komen ophalen. Hij komt hier naartoe. Ik ken hem niet. Hoe ziet hij eruit? Ja, gewoon. Een jonge jongen. Hallo, Zerk? Ben jij Zerk? Je bent van het Forum? Je wou bij die dooie gaan kijken? Ah ja, als het goed is hij nog niet dood, hè? Ik zal vast maar zeggen dat ik ook niet weet waar je nu woont. Dus misschien kun je het zelf wel af. Ja, maar jij kent de buurt hier toch? Dan kun je ons vast helpen. Stap in. Hoi, ik ben Klein Hondje. Oh, jullie zijn al met z'n tweeën. Nou, dan ben ik niet meer nodig. Wat nou? Jullie kunnen het samen toch ook wel uitvogelen? Ja, maar jij woont hier. Dus ben je de enige die het hier een beetje kent. Ik ken die vent niet eens. Maar mij ken je in principe ook niet. Maar op het forum hebben we al wel eens 3 uur achter elkaar over pinguïns gechat. En ijsberen. Dat ging over pinguïns en ijsberen. Dus, wat is het plan? Kun je misschien ergens aan iemand gaan vragen? Valt te proberen. Mensen houden elkaar nog wel in de gaten hier. Aan wie moet ik het nou vragen? Iemand die er vriendelijk uitziet? Waar kan ik dat aan zien dan? Maakt niet uit. Vraag het nou maar gewoon aan iemand. Hallo. Weet je misschien of ze hier ergens in de buurt kaddenpak verkopen? Wat? Kaddenpak? In platen? Nee, sorry. Ik kom hier zelf ook niet vandaan. Zerk? Je overvalt me. En de volgende ga je het gewoon vragen. Mevrouw, pardon mevrouw. Kent u misschien ene Cornelis? Hij heeft hier in de buurt gewoond. Cornelis? Ik ken wel 7 Cornelissen. Maar deze schijnt nogal bekend te zijn. Oh, die? Die is hier al lang weg. Weet u misschien waar hij naartoe is? Hij zit over de dijk. Dank u wel. We zullen daar eens gaan kijken. Weet jij welke dijk ze bedoelde, Zerk? Ik denk het wel. Maar volgens mij staan er geen huizen. Hier kan het toch niet zijn? Hallo? Hoi, ik ben Klein Hondje. En dit is Bomert en dat is Zerk. U bent toch Cornelis? Van het forum? We dachten dat er wat gebeurd was. Ja, kan wel zijn, maar ik ken het niet. Hoeft ook niet. Ik ken het liefst zo min mogelijk mensen. Dus er is niets aan de hand. Graag goed zo. Voor mij hoeft het niet meer.
doe mijn ogen dicht, maar het helpt niet, want ik zie je. 100 keer verdubbeld als je de hula op behaan. Ik doe mijn ogen open, maar ik blijf nog altijd bang. Steek niet zo goed meer in mijn vuil. Steek niet zo goed meer in mijn vuil. Oh, ik zie het niet meer zitten. Ik denk dat ik maar eens naar een dokter moet.